wat het leven uitmaakt. Het kriegt jeder voor het leven zo van alles mitgegeven. Freud, zowel wie menisch leed, stond voor iedereen gereed. Hemmelhoog en ook bedrukt, het komt menisch keer duks vlug. Wat de doorman deed, het beste helle, dat is weerd te vertellen. Wie met rouw pakt alles aan, is gemeenlijk erg groot dran. Doch ook met große, weestere, let ze het leven meesteren. Het juf, dat ligt aan de verdraag, krabentie en nog stil daar. Den huisjes, zowel wie het kraken, is wat het leven uit dit maken. Kijkt man een sluw in het gezicht en ziet de geriemelen dat vlees, is opgestouwde gereil jouw voort en man wordt klover in de kop. Den lachte, dat is erg gezond. Man beweegt het maar de mond. Veel muskelen in het gezicht werden door aangericht. En we zoeken het leven dit verstaan. En je scheet het aanletjon. Alles houdt in de balance. Het oorbeurse herjot chance. Voor jete is het vee vuur, steekt man ins oor voor zijn duur. Bij hem, dat drukt man niet toch kotte. En wordt doch hier erin gelaten. Denn zo met hem, oneerwerk, is man, wenn het erop aankomt, sterk. Dat woord.